Goed, welkom bij een nieuwe aflevering van de Trident Podcast. Mijn naam is Kevin en zoals gewoonlijk zit ik hier niet alleen. Ik zit hier namelijk met een enorme Jurassic Park fan. En nu denkt iedereen, wie is dat toch? Ben jij dat of ben ik dat? Dat ben jij. Ben ik ook Ik hoop een van jullie. Ik ben het niet. Jij bent toch wel van de Ja, Jurassic ik vind Park? Jurassic Park wel leuk, ja. Maar misschien heb jij ook iets wat ik niet weet. Nee, daar gaan we achter komen. Marvin, Vasto. Ja. Goed dat je er bent. Ja, ik vind het leuk om hier te zijn. Thanks. En naast jou zit Jamie van Bad Company. Ook bedankt dat je er bent. Ja, zeker. Leuk. Voor ons is dit ook even, toch een van de grotere die we hebben gehad. Dus wat dat betreft zijn we heel blij dat je wil gaan komen. En zijn we ook heel benieuwd naar wie jij bent. Want je hebt dan een hele lange weg afgelopen. Ja. Je hebt een cv van iemand van 40, maar je bent er maar 22. Ja. Ja, nee, ik dacht echt, je bent 25 of zo. Maar dat is, Nee. toen zag ik kapot. Ik dacht 22, Nee, nou ben je maar broekie. gek geworden. Ja. Waar is dit allemaal voor jou begonnen? Het hardstyle, het produceren, kun je er wat over vertellen? De hele muziek is sowieso echt way back begonnen. Ik heb altijd gedrumd. Vanaf dat vanaf dat ik 6 ben ik echt op drumles gegaan. Ik zat er vooral altijd al op tafel te tikken en zo. Mijn ouders werden daar gek van. Dus op een gegeven moment van, gaan we naar drumles. Dus dat is zo begonnen. En vanuit daar slagwerk groep gespeeld en zo. Dus dat heb ik eigenlijk in totaal bijna wel 9 jaar gedaan, denk ik. En toen op een gegeven moment voortgezet onderwijs kwam ik hardstyle tegen. Veel geluisterd. En toen op een gegeven moment op internet gaan zoeken van hoe maak je dat eigenlijk. Want ik wist eigenlijk helemaal niet hoe dat zat. Ik wist alleen maar van instrumenten. Ik wist helemaal niet dat daar een programma voor was of zo. Dus toen kwam ik er tegen. Nou, aangeschaft, begonnen. Ik denk dat ik net 15 à 16 was of zo. Daar ergens. Ja, toen op de slaapkamer gewoon begonnen met muziek maken eigenlijk. Zo is dat een beetje gerold. Je eerste DAW? Sorry? Je eerste DAW? FL Studio, FL nog steeds. Nog steeds? Ja, zeker. Oké, nou dat is wel fijn om te horen. Ja. We hebben regelmatig gasten die dan FL Studio toch wel vrij snel in de prullenbak gooien. Dus het is Ik fijn, vind het heerlijk werken. En dat zeg ik ook tegen iedereen. Ik vind het top. Dus ik blijf er denk ik ook gewoon lekker in werken. Ja. Ja. Met wat voor nummer ben jij in aanraking gekomen met hardstyle? Weet je nog de eerste? Ik weet wel dat het was een maatje van me waar ik toevallig ook mee drumde toen die tijd. En die liet het me horen. En dat was een Defcon mix van 2014 of zo. Ik weet dat het een Datwigas plaat was. Ik weet eigenlijk niet meer welke. Maar daar begon het mee. Het was toen nog euforisch, want daar ben ik ook mee begonnen eigenlijk. Dat vond ik hartstikke mooi. En daar is het begonnen, zeg maar. Ja. En voor jou, Jamie, weet je nog hoe jij in de hardstyle bent gerold? Want jij, voor de luisteraar, dan komen we zo meteen meer achter. Vul je een hele andere rol binnen de hardstyle dan Vasto? Ik noem je even Vasto trouwens hoor. Ja. Voor de Dat is alleen voor de elite, hè? Doe maar. Maar jij vult natuurlijk een hele andere rol, komen hele andere dingen bij kijken. Daarover straks meer. Maar hoe ben jij in aanraking gekomen met hardstyle? Eigenlijk al op hele jonge leeftijd. Want ik kom uit de regio onder Breda. Vlak bij de grens met België. En bij België had je destijds heel erg de jumpstyle. En wij hadden een discotheek net over de grens, waar we altijd eigenlijk op vrijdag naartoe gingen op de fiets. En dan had je daar gewoon residents als een Mark with a K en een Koen. En dan inderdaad kwamen wel eens de Tweakers kwamen ook even langs hoppen. En ik weet nog dat je destijds kon je voor €5 kon je naar een discotheek. En dan had je Adaro, D-Pack en Demian. Dat je denkt, jezus. Als je daar nu op terugkijkt, is dat eigenlijk te bizar voor woorden. Ja. Maar goed, bij ons in het dorp werd het er ook gewoon een beetje met de paplepel ingegoten. Vanuit carnaval werd er heel veel hardstyle gedraaid. Eigenlijk vanaf de basisschool al. Dus ja, dat is hoe ik ermee in aanraking ben gekomen. En in het begin was het heel erg als feestganger. Daarna als werken en allerlei dingen achter de schermen gedaan. En ja, zo gekomen tot waar ik nu ben. En weet jij nog je eerste plaat die je hart heeft geraakt? Ja, zeker. Scope DJ, Lockdown. Ah, kijk. Ja, gouden ouwe. Ja, zeker. Mooi. Mooie tijden. En dan op de duur ga jij dus uitzoeken van dit is eigenlijk best wel gaaf muziek. Hoe ga ik dit eigenlijk maken? Ja. Hoe was dat begonnen? Want die beginfase is natuurlijk hartstikke lastig. Was het YouTube? Was het vrienden om je heen die hebben geholpen? Nou, hoe heb jij dat proces
toen ik begon, er waren wel YouTube-video's, maar niet zoals nu. Nu kan je wel gewoon een masterclass kopen of dat soort dingen. Dus ja, omdat ik altijd wel ritmisch was aangelegd, ben ik eigenlijk gewoon begonnen met sampletjes neerzetten, ritme in krijgen. En ik luisterde wel zo naar hardstyle dat ik wel wist hoe het in elkaar moest zitten. Dus ik snapte wel van oké, hier moet een build-up en dan moet daar een drop en dat moet zo lang duren en melodie en zo. Dus dat was allemaal het probleem op zich niet. Maar ja, je moet gaan werken aan je sound design, je afmix en dat soort dingen. Dat komt ook met de tijd, want je traint in principe je oren natuurlijk. Mhm. En een jongen bij mij in het dorp, Dimitri, Denza heet hij, die zat bij Dirty Works toen net getekend. Daar ben ik een beetje mee in contact gekomen. En daar ging ik op een gegeven moment heel veel mee om. En ik kwam ook wel bij hem in de studio en dan meekijken en zo. Dus daar ook wel wat van opgepikt hier en daar. En voor de rest gewoon oefenen. Gewoon heel veel studiotijd. Ja, weet je, op een gegeven moment gingen mensen bij in de klas, die gingen dan stappen en zo. En ik zat dan in de studio muziek te maken. Ja, en dat is een beetje zo gegaan. En toen mijn eerste plaatje, denk ik, ik denk minder dan een jaar nog uitgebracht bij Dutch Masterworks toen. En sindsdien is dat release een beetje gaan rollen. En als ik dat nu terugluister, vind ik het echt verschrikkelijk. Ja. Maar het was ook echt, jouw eerste plaats is echt wel euforisch ook gewoon. Ja, ik ben begonnen met euforisch maken. Ja, dat vond ik altijd hartstikke tof. Ik was toen nog helemaal niet van Ral, zeg ik altijd van Harry is dat. En moet je maar kijken waar die beland is. Het wordt alleen maar erger. Maar ik vond die melodie en zo toch heel vet. Ja, en op een gegeven moment dan ga je, weet je, ik was ook natuurlijk toen hartstikke jong, dus ik mocht niet naar feestjes en zo. En dat je bij ons in de buurt had je dan Dance Liberation, King Dance. En daar mocht je nog alle leeftijden heen. En King Dance is altijd wat rauwer. Dus op een gegeven moment gingen we daarheen. Ja, toen kwam Regain op en die begon toen te draaien. En toen was ineens die knop om gewoon van, dit is vet. Dus, ja. Wat was het eerste moment dat je dacht van, hier zit wat in voor mij? Want je begint natuurlijk met produceren, dan is het, doe je het heel veel voor jezelf. Nu doe je het natuurlijk ook voor jezelf. Alleen zijn er ook andere mensen afhankelijk van jouw producties. Ja. Wat was het moment dat je echt bent gaan geloven in, dit zou best nog eens kunnen werken? Nou, dat klinkt eigenlijk heel eigenwijs, maar ik heb altijd wel vanaf het begin af, als ik iets doe, dan ga ik het ook echt doen. Dus toen ik eigenlijk begon van dit wil ik, want het was in één keer, ik zag volgens mij een setje van Breddenhart of zo op Tomorrowland toen. Die zag ik en toen zag ik dat draaien en toen dacht ik, dit wil ik. Dit is wat ik wil, want ik wist eigenlijk ook helemaal niet zo goed van wat wil ik hierna gaan doen naar school en zo. En dat wist ik helemaal niet. Ik wist eigenlijk wel dat op een gegeven moment ik wat met muziek wou doen, maar eigenlijk omdat je altijd had gedrumd, dacht je van dan zal dat wel iets met drummen worden of zo. Mm. En toen kwam ik dat tegen en toen dacht ik, dit wil ik. En eigenlijk sindsdien heb ik die knop ook nooit meer omgezet, zeg maar. Dat ben ik gewoon gaan doen. En ik heb wel altijd ook zoiets van tegen mezelf zeggen van zolang ik er zelf gewoon in geloof en het blijf gaan, gewoon verstand op nul en tunnelvisie, dan kom ik er wel. Ja. En dat doe ik eigenlijk nog steeds tot de dag van vandaag, maar dat deed ik toen al. Ja. Is dat ook iets wat je jongere producers aanraadt? Van jongens, als jij gelooft in dat je het kan, zet die oogkleppen op. Ja, je moet natuurlijk niet alles om je heen meteen van je af laten vallen en stoppen met je baan en gaan. Dat is een beetje die Amerikaanse burn your boats principe. Maar ik denk wel, als je iets echt wil, dan moet je echt gewoon 1000% ervoor gaan. Ja. En tuurlijk, weet je, dat zijn ook risico's die je neemt. Ik heb ook wel, voor mijn opleiding toen, ik ben toen de Herman Brood gaan doen ook. En daar moest je auditie voor doen. Ja. En volgens mij was er 800 of 1000 man. Ik heb geen idee. Die meldden zich alleen aan voor de dance producer opleiding toen. En dan gingen er volgens mij 80 naar de audities daarvan door. En daarvan worden er nog 30 maar aangenomen. Mm-hmm. En dan moest je hele opdracht maken zo. En toen zei mijn ouders zeiden ook veel, maar moet je dan geen plan B ernaast hebben? Of was het? Dan zei ik nee, ik ga het gewoon doen. Het gaat gewoon lukken. En dan was je ook aangenomen? Ja. Ja. Voor mij, het Sub-Zero Project heeft daar volgens mij ook... die zaten volgens mij... Devil Wild volgens mij. Ja, toen ik in jaar 1 kwam, toen waren hun net afgestudeerd. D-Sub heeft gezeten, Jinx, Ravage. Ik zat met Level 1, met Bas in de klas. Oké, grappig. Dus die ken ik daardoor ook hartstikke goed. Ook wel mooi om die gasten dan nu precies ook weer oppoppen. En nu kom je elkaar elk weekend tegen. Dat is super. Ja, dat is leuk. Ja, want je begint met produceren. Inmiddels ben je volgens mij meer dan 70 platen verder. Is het zo?
Ja, Hij ik weet heb het ze zelf even, niet eens meer. nee, ik heb ze even geteld. Ik moest ze 4 keer opnieuw tellen. Ik dacht, hij ben de tel kwijt. Maar Jeetje, volgens mij Mina. inclusief je album, 70 nummers verder in 6 jaar denk ik, vanaf je eerste release. Nou, toen maar. Ja. Ja, waarvan de meeste denk ik de afgelopen 3 jaar zijn geweest. Ja, denk dat ik wel, gaat ja. echt Ja. gemiddeld 10 platen per jaar, man. Ja. Ik weet niet, je hebt toch ook gewoon 12 maanden in een jaar? Ja, Jawel, ja, hè? volgens En mij 24 wel, uur en zo? Ja. Ja, volgens mij wel. Ja. Maar hoe hè, want je hoort ook heel veel van dat sommigen een ridersblok hebben, dat het even niet lukt. Maar heb ik op ook, een of hoor. andere... Ja, dat heb je ook. Maar toch Ja. heb jij wel een bepaalde consistentie in jouw... Ja, Kun je ons eens meenemen in zo geen ja, ik geheime Ze zeggen recepten, bij maar- Marvin, bij Vasto, altijd van gooi er een muntje in en dan komt een plaatje uit. Nou, dat idee krijg je inderdaad wel, ja. Ja, Maar kun je ons eens meenemen hoe dat werkt voor jou dan? Ja, weet je, ik weet eigenlijk ook niet zo goed waardoor het komt. Ik kan gewoon, als ik eenmaal gewoon erin zit, dan zit ik erin. En dan ga ik 's ochtends om 9 uur, half 10 de studio in met een bak koffie. En dan begin ik ergens aan. En dan vaak, als ik echt een goede sessie heb gehad, dan kom ik om 4 à 5 uur de studio uit. En dan heb ik gewoon hoofdpijn ervan. Dan ben ik gewoon helemaal gaar. Maar dan heb ik wel een plaat klaar, zeg maar. En ja, nou, ik merk nu soms dat het dan de dag daarna is even afronden of zo. Ja, het doet bij mij heel erg dit. En dan gaat het weer even... Dus ik heb gewoon soms een langere periode dat het gewoon blijft gaan. En dan heb ik veel inspiratie. En ja, bijvoorbeeld toen na het Baseline Breaker album, toen waren we heel erg mee bezig. Ja, toen is het echt even ingekakt. Dat heb ik trouwens ook nog nooit zo erg gehad hoor. Maar dat hoort er af en toe ook gewoon bij. Want Ja. ik denk dat de eerste keer is geweest dat ik echt een writersblok kon noemen. Toen kwam er gewoon een paar maanden niks uit. En dat is super raar. Helemaal omdat je juist van jezelf zo gewend bent dat het altijd best wel vlekkeloos gaat, zeg maar. Ja. En als je dan ineens in een writersblok komt, dan denk je, wat is er met me aan de hand? En dan Ja. elke keer ga je in de studio zitten en dan denk je van, nou, ik ga gewoon weer wat maken. En elke keer lukt het niet. Ja, dan word ik super geïrriteerd van dan ook. Is het dan ook dat op het moment dat je weer begint, dat je denkt, ja, maar dit heb ik al gedaan? Dat je echt het blijft herhalen, vooral na zo'n album. Hè, want dat is, voor de mensen die het weten, was met Skara. Ja. Ja. Kon je dat accepteren van jezelf? Dat je jezelf ook de ruimte geeft om weer die inspiratie te krijgen? Ja, ik heb me op een gegeven moment wel bij neergelegd. Toen dacht ik van, ja, weet je, Dit was het. dit hoort er gewoon even bij. En dan maar even andere dingen doen. Ja. Weet je wel. Andere en, genres of zo. Ja, en ik ben ook wel in die tijd veel les gaan geven aan mensen en zo. Dat soort dingen doen. Ja, want ik heb ook begrepen dat jij voor Upcoming ook de demos behandelt. Dat jij ook bezig bent met engineering mix. Ja, Klopt dat? Ik ben vooral in coronatijd ben ik begonnen met lesgeven, een beetje mixsound doen, mastering, feedback, dat soort dingen. Dat doe ik eigenlijk nog steeds, want dat vind ik hartstikke leuk. En ja, ik vind het gewoon leuk ook om mensen dingen te kunnen leren als ze daar behoefte aan hebben. En ja, ik vind het gewoon super leuk om te doen. Dus ja, dat doe ik nog steeds regelmatig. Ja. Jamie, Ja. wanneer ben jij betrokken geraakt bij Vasto? En kun je ons meenemen in... Jullie beginnen te lachen, dus hier gaan we even op inzoomen. Nou, dat is heel grappig, want even denken, volgens mij had Wen met Exhibition of zo, was dat Exhibition? Ja. Nee, toch? Ik weet het Jawel, niet. dat evenement in Amsterdam. Anyhow, er was een evenement in Amsterdam. Dat Oh ja. was vanuit Upcoming Events. Dat bestond toen nog. Nu niet meer. Nee. Maar goed, destijds zat Mind Dimension nog bij mij en die wilden ze boeken voor dat evenement. Zo ben ik in aanraking gekomen met Wendy. Fast forward naar een half jaar later op Intens spraken we elkaar. En toen vroeg ik op een gegeven moment aan haar van ja, je hebt natuurlijk binnen je management jongens onder jou zitten, maar wie regelt hun boekingen dan? Toen zei ze tegen mij, ja, dat doe ik zelf. Toen zei ik tegen haar, dan denk dat wij eens om tafel moeten. Zo gezegd, zo gedaan. Dus volgens mij echt binnen... En Wendy is voor de mensen die naam komt hier wel Ja, eens dat is- regelmatig Ja, hoe ga je voor. dat uitleggen? Wendy's Wendy. Nee, ja, is ons management en Ja. ook Apex Records eigenlijk. Ja, Ja, Ja. oké. Ja. eigenlijk de paraplu boven alle mooie dingen die wij mogen doen. Ja. Denk ik. Ja, dat is dan Spoontech, Upcoming, Apex. Ja. Het valt allemaal onder hetzelfde. Hè, Ja. voor de... Ja, zo kan je Nou, dingen eigenlijk makkelijk... wel. Ja, zo kan je het ik makkelijkst was ook- uitleggen, ja. Klaar. Zeker. Ja. Nou, toen zijn wij om tafel gegaan naar Intens. En toen kwamen we er al heel snel achter dat er
toch wel baat bij was dat de jongens ook een eigen agency zouden krijgen. Ik werkte destijds alleen maar met Spoontek-artiesten. Ja. Omdat het destijds nog de Orange Tree Bookings heette. Mhm. Dat heb ik overgenomen van John, van Main Concern. Maar mijn visie was iets breder en iets groter dan dat het op dat moment was. Want de connecties lagen er met de grote partijen. En het lukt ook wel. Maar ik wilde meer mensen eigenlijk helpen. En nadat wij om tafel waren gegaan... toen hebben we besloten dat alle jongens ook bij mij onder contract zouden komen. En dat was in 2019, 19 of zo wel. Ja. Ja, superleuk. Dus op een gegeven moment begin je natuurlijk eind 2019 ga je plannen voor festivalseizoen 2020. Tada! En toen ging de wereld op slot. Ja, want jij zegt jongens bij mij onder contract. Maar voor de mensen die eigenlijk niet echt weten van wat doet nou een agency en waarom zijn jullie belangrijk en hoe kunnen jullie een artiest helpen naar het volgende level? Zou je in een notendop kunnen uitleggen Zeker. Waarom jullie zo belangrijk zijn? Ik denk dat een agency is een toegevoegde waarde op basis van bemiddeling, bescherming. Want eigenlijk zorg je er ook voor dat je niet genaaid kan worden door middel van betalingen of whatsoever. Je bouwt natuurlijk je eigen netwerk op, waardoor je artiesten ook weer meer kansen, podia kan bieden. En het stukje bemiddeling, dus inderdaad de prijsonderhandeling, het zorgen dat de juiste voorwaarden worden voltooid, volbracht, dat er de juiste dingen op orde zijn qua rijders, maar ook naar technische dingen. Ik denk dat het heel belangrijk is dat artiesten daarin beschermd worden. En ik denk dat een agency daarin wel een heel grote rol kan spelen. En dat is wat ik ook heel graag voor de jongens wil zijn. En ik denk wel dat bij mij het onderscheidend stukje is dat ik ook gewoon op vriendschappelijke basis met mijn jongens, want zo noem ik ze ook, met hun omga. Het is voor mij niet een hele zakelijke relatie per se. Nee. Het is meer dan dat. Ja, zo komt het ook niet over. En ik denk dat ook wel dat de kracht is, die laagdrempeligheid. En ik Ja, denk sowieso zeker. in de hele hardstyle scene dat je die saamhorigheid echt wel ziet in plaats van Absoluut. de arrogantie overstemt niet. Nee. Gelukkig. Nee. En jij zegt heel nadrukkelijk van ik wil graag dat mijn jongens beschermd worden. Ja. Beschermd tegen wat en voor wie? Poeh. Wanbetalers, oplichters. En ik denk ook wel Voor de artiest zelf, denk ik ook. Voor jezelf. Nou, het belangrijkste mentale gezondheid. Ja, dat bedoel ik, ja. Vooral, kijk, ik bedoel, je kan een artiest zo groot maken, zo snel als mogelijk. Maar dat wil niet altijd zeggen dat het de juiste weg is die je bewandelt. Dus ik denk dat het heel belangrijk is dat je samen kijkt naar wat de behoeftes en wat hetgene is wat de artiest wil en waar je hem in kan ondersteunen. En dat je niks gaat forceren of zo. Kijk, als het gebeurt, dan gebeurt het. Stel, je hebt een enorme hit en je gaat als een raket, dan gebeurt het toch wel. Ja. Maar dan is het ook voor, in mijn situatie, de bedoeling van... Oké, zorg dan dat je de artiest op de juiste manier kan begeleiden in dat traject wat hem te wachten staat. Want het is niet niks wat op een artiest afkomt. Nee. Het blijft gewoon een onderschat iets. Er zijn mensen die aan je lopen trekken. Er zijn mensen die van alles van je verwachten. Wat Marvin net al aangeeft. Als je 2 maanden gewoon even niks kan produceren... dan voelt het al de druk van... hey, je moet deliveren. Je moet. En dat is wel iets wat we bij ons vooral ook proberen... Ja, hoe zeg je dat nou het beste? Ja. Excuus. Ik heb een beetje een kriebelhoesje. Ik denk dat wij ook erover kunnen praten met z'n allen. Dat is een groot verschil, ja. Maar is dit gesprek, sorry dat ik je onderbreek hoor, maar is dit gesprek over mentale gezondheid, is dit iets wat je altijd al een beetje in pacht hield of is dit sinds de laatste jaren? Kijk, dat van Avicii heeft natuurlijk wel het een en ander, Ja, teweeggebracht. teweeggebracht, ja, precies. Ja. Is het iets wat je ook afgelopen tijd dus ziet van, dat is wel meer gespreksonderwerp van de dag en daar zijn we wel scherper op dan voorheen? Absoluut. Ik denk dat het Avicii was een hele mooie
eye-opener dat het heel belangrijk is. En ik denk dat we in de afgelopen jaren wel hebben meegekregen dat het ook binnen de hardstyle echt heel erg nodig is. Ja. En als je al ziet dat, het is allemaal ook op steeds jongere leeftijd. Het gaat allemaal steeds sneller. Er zijn meer centen bij gemoeid. Dus het is allemaal gewoon een stukje heftiger. Dus daarin is ook gewoon het stukje bescherming nog belangrijker. En wat Marvin al zegt, het stuk praten. Als jij niemand hebt waarmee jij kan ventileren, waarmee jij kan sparren over dingen, ja, dan ga je in je kopje zitten. Ja. En hetzelfde geldt bijvoorbeeld als artiesten writersblok hebben. Ik denk dat jij dat ook wel kan beamen. Als je gewoon met mensen kan praten. Ja. Dan kom je dat al heel dat scheelt de ver. helft. Ja. Nou, dan kom je er in één keer achter van, het valt op zich wel mee. Maar in je hoofd wordt het misschien heel groot gemaakt. Ja, en soms is het ook dat je al even van iemand hoort van, joh, Het komt wel goed. dat komt wel goed. Ik heb het ook gehad. Geef het even, snap je? Ja. Het is, al is het dat, maar dat geeft je dan toch even het gevoel dat je op zo'n moment niet alleen ervoor staat of zo. Nee. En ik denk dat hebben wij sowieso ook in het team, ook onder de andere jongens bij Apex, zeg maar. Daar praten wij ook gewoon met elkaar over. Want we zijn, natuurlijk, weet je bent allemaal artiest, maar we zijn ook gewoon vrienden van elkaar. Dus we kunnen daar gewoon over praten met z'n allen. Dat is super relaxed. Ja. Ja, want wat merk jij van die mentale gezondheid in de hardstyle? Of bij jezelf, of bij collega's? Nou, ik denk zelf wel dat ik er aardig stabiel in ben. Dus weet je, ieder zijn ding hoor. En, maar ja, je ziet ook wel mensen die gaan dan, die moeten een weekend draaien en die gaan gewoon helemaal naar de ratten gewoon. Weet je, weet ik veel. Drank, drugs, noem het maar op. Hè? Dat soort dingen, dat je hoort het voorbij komen en je ziet het ook wel. En ik probeer altijd wel gewoon mijn kopje erbij te houden, weet je wel. Dus, en kijk, het is niet dat ik elk weekend 3 boekingen heb. Dat is het geval helemaal niet. Maar weet je, als jij bijvoorbeeld als jij moet vliegen en je gaat naar het buitenland en je moet de volgende dag weer terug en je moet dan s'avonds weer een boeking doen. En jij gaat daar in dat buitenland, ga jij je helemaal kapot zuipen of zo. En dan moet je de volgende dag om 9 uur weer op het vliegveld staan. En dan moet je weer naar het volgende event. En dan moet je daar weer, want je moet ook mensen entertainen en vermaken, want daarvoor ben jij daar. Ja. En als jij daar dan helemaal, eigenlijk verrot op het podium staat, het is voor jezelf niet chill en het is voor die mensen niet chill. Nee. Dus want hoe was dat? Dat is wel mooi, want hun zijn vanuit Australië teruggekomen, zijn op donderdag geland en vrijdagnacht mochten jullie weer draaien. Ja, dat ging prima, hè? Ja, maar we zaten nog helemaal in een Australisch ritme. Dus ik was om 2 uur 's nachts was ik klaar wakker. Ik had het helemaal naar mijn zin. Ja. Maar is dat iets waar je van het begin scherper bent geweest? Is dat iets vanuit jouzelf? Of is dat iets wat... want je noemt net de maat, de brotherhood. Dat komt ook echt over als een hechte club. Die elkaar ook echt in bescherming neemt en het beste met elkaar voor heeft. En daarbij natuurlijk jij die eromheen hangt van... Hé jongens, blijf wel even scherp. Is het iets wat je vanaf het begin dacht van... dat ga ik niet doen? Ja, dat is denk ik altijd wel zo bij mij geweest. En dat komt ook, ik heb een hele chille vriendengroep. En dat is al jaren gewoon een vriendengroep. En we zijn ook allemaal best wel rustig. Dus weet je, natuurlijk kom je eens een keer op zaterdagavond de kroeg uit. En dan denk je nou, 2, 3... Denk je nou, dan loop je die laatste was overbodig. Ja, precies dat. Ja. Tuurlijk. Maar we zijn nooit een vriendengroep geweest hier. Ook drugsgebruik zo. Ik heb nog nooit drugs aangeraakt, zeg maar. En dat is in mijn hele vriendengroep ook niet. Dus dat scheelt ook enorm. Wakker elkaar ook niet echt aan of zo. Nee. Snap je wat ik bedoel? Ja. Dus daarom heb je misschien de behoefte er niet aan. En ik moet ook eerlijk zeggen, ik vind het zelf ook altijd een beetje eng. Want dan denk ik van wat als ik dat zou doen, wat gebeurt er in godsnaam met mij? Straks, weet ik veel, sta ik om de kop op het podium of zo. Ja, weet ik veel. Ja. Maar dus het trekt me ook niet zo. Natuurlijk, een beetje een drankje doen en zo. Dat vinden we hartstikke gezellig. En maar je moet het verschil is van, doe jij een drankje omdat jij gewoon even iets te vieren hebt, of doe je een drankje om bepaalde dingen te dempen, of ik kan de spanning niet aan, dus ik misbruik het eigenlijk. Ja. Ik denk dat daar ook echt wel het verschil in zit tussen, Absoluut. hoe ga je ermee om? Ja, weet je, als je het podium op gaat, dan zeg ik ook altijd met Oscar mee bezig en Beek. Voor het podium op gaan zeggen we moeten altijd even 1 whiskietje cola drinken en dan gaan we. Dat doen we altijd. En dat is hartstikke gezellig en lachen en dat hoort er gewoon bij. Dat is gewoon een ritueel onderhand. En wat zeg je dan ook alweer altijd?
Wat zeggen we dan? Ja, whisky drinkhoorn, zeggen we dan. Ja. Ja, nou dat was mooi, want we stonden op Electrum, stonden we met Krajix, met Baseline Madness. En Levi Krajix zegt nog door de microfoon, lekker whisky drinkhoorn met de jongens. Maar we hadden gewoon een bako in het dingetje zitten. Maar toen maar, weet je, het is gewoon voor het idee. Hè? Maar dat ziet die groep ook wel. Dat Ja. dat gewoon kan. Ja, dat is Zeker. lachen, joh. Ja, Ja, wat denk ik bij ons ook wel een heel mooi ding is. De slogan is ook altijd, het is een marathon en geen sprint. Ja. We zijn hier om het langer te doen dan vandaag. Hmm. Je moet verder kijken dan Dan het moment. short term. Ja. Tuurlijk, je moet genieten van wat er nu gebeurt. En daar hadden we het gisteren toevallig nog over. Van, het is zo belangrijk dat je ook gewoon af en toe bewust wordt van alle mooie dingen die je al mag doen. Maar wel altijd nog iets hebben waar je naartoe kan leven, zeg maar. Ja. Ja. Want het houdt het interessant, houdt het spannend. Je weet waarvoor je het doet. En stel het zou allemaal in een rush binnen een paar jaar voorbij zijn. Ja, dat zou zo zonde zijn. Ja. Want er is zoveel moois. En het is zo tof wat die gasten mogen doen. Week in, week uit. Ja, ik word daar Ja. zelf ook heel gelukkig van. Ja. Besef je dat wel eens? Het is natuurlijk echt wat, best wat een heel allemaal gebeurt. Maar het is natuurlijk een heel gek leventje. Ik bedoel, jij vond muziek maken leuk. Dan ga je Ja. dat doen. Op de duur vinden heel veel mensen het leuk. En dan sta je op podiums. Maar het begon allemaal met die kleine Marvin die gewoon... Ja, jij wilde gewoon muziek maken. Ja, ja. Dat is het ene. Meer wilde je niet Ja, toen je begon. Je beseft het jezelf wel. Ik probeerde altijd ook wel bij stil te staan of zo. Helemaal als je op een vet podium staat of zo. Dan natuurlijk heb je dan... Nou, je ziet het ook op die stream van Defcon op de Blue. Dan sta ik met Oscar, met Scarles Bezenbeek op de Blue. En dan kijken we elkaar echt even aan van... wat de fuck gebeurt hier? Gewoon, hoe kan dit? En die platen werden meegeschreeuwd. Ja. Dat is echt niet En normaal. dan neem je wel even een momentje dat je denkt van... Nou, dat heb ik toch wel even geflikt gewoon. Ja. En tuurlijk weet je... er zijn ook momenten dat je om 4 uur 's nachts in een of andere club aankomt zitten. En dan denk je, mag ik naar bed? Ja. Maar ook dat is leuk. Het Dan heeft kom een je, charme. ja, dan kom je weer thuis en dan denk je, nou, dit is toch gewoon... dit is mijn leven nu gewoon. Dat toen je 16 was, ik dat is nooit je gezegd. leven? Is het iets wat je voltijd doet? Ja, ik doe het fulltime. Oké, ja. check. Ja. Check. Ja. Sinds ruim een jaar nu. Want hoe zag jouw leven er een jaar geleden uit dan? Niet Nou, in privé als in van... hoe werkte je ernaast? Heb je dat opgegeven? Hoe zag dat eruit? ik werkte nog 3 dagen in de week daarnaast. En mijn pa die heeft een bouwbedrijf. En ik werkte daar altijd. Dus 3 dagen in de week ging ik nog naar de bouw. En dan 2 dagen in de week had ik gewoon om muziek te maken. En maar ik vond het is nooit echt mijn ding geweest ook. En het was ook een beetje... want ja, ik wist gewoon van... Ik ga op een gegeven moment... Ga ik gewoon dit fulltime doen. Dus eigenlijk was het een beetje zo dat mijn pa ook zo was. Van joh, weet je, kom gewoon bij mij werken. En dan kan je dat gewoon 3 dagen in de week doen. En dan als de tijd rijp is, kan je dan ook gaan. En dus het was ook niet... Ik werd niet super blij van mijn werk of zo. En toen... alles behalve. Alles behalve. En op een gegeven moment werd het ook steeds drukker met die muziek en zo. En dan ga je er gewoon tegenaan lopen. En toen dacht ik van weet je... Ik had mijn ma op een gegeven moment ook nog opgebeld. Toen zei ik van, wat zou jij doen? En die zei, als je het wil doen, dan moet je het gewoon nu doen. En toen ben ik gewoon eigenlijk... een paar weken later ben ik gewoon gekapt. En het gaat beter dan ooit eigenlijk. Dus Dat is ook spannend. Om iets, want je geeft toch wel een bepaalde zekerheid op. Hè? Je zegt in mijn hoofd heb ik altijd wel zekerheid gehad van dit is wat ik wil. Ja. Maar op de duur, je offert wel iets op. Was er ook even een periode dat je dacht van... Ja, tuurlijk denk je even van, straks gaat het helemaal fout. Ja. Maar mijn ouders zijn ook allebei ondernemers, dus het zit er ook wel een beetje in het bloed of zo. Dus ik kik er dan ook nog wel weer op of zo. En dan ga ik er toch gewoon tegenaan werken om het gewoon voor elkaar te krijgen, zeg maar. En wat ik zeg, tuurlijk, hè, want uiteindelijk heb je het gewoon over financieel. Want je moet gewoon rondkomen. Ja. Dus tuurlijk, weet je. En dat wat ik zeg ook, dat lesgeven erbij en zo. Nou, die maand is even wat minder. Nou, dan zorgen we toch gewoon dat we nog even een lesje kunnen inplannen of zo. Of dat soort dingen. Ja, weet je. En zo hou je dat gewoon draaiende. Ja, letterlijk en figuurlijk. Ja, letterlijk en figuurlijk, ja. Wanneer was het voor jou, Jamie, dat jij... want jij doet dit ook voltijd. Ja. Heb je ook zo'n periode meegemaakt dat je dacht van Zeker. of ik ga nu het onzekere in en ik ga er volledig voor, of ik blijf een beetje tussen wel een schip hangen van durf ik het aan? Absoluut. Wanneer was dat en hoe was dat voor jou? Ik denk 2 jaar voordat MAF is gestopt. Nou, ik werkte destijds nog nachtdiensten bij de Esso, tankstation langs de snelweg.
Maar eigenlijk was ik midden in de nacht nog bezig met Instagram dingen inplannen en contracten opstellen en zorgen dat die boeking rondkomt en dat geregeld is. Ja, op een gegeven moment dan denk je ook bij jezelf, jezus, waar de fuck ben ik eigenlijk mee bezig? Ik moet gewoon geen afleiding hebben. Ik moet gewoon de focus hierop hebben. En gelukkig had ik destijds gewoon een buffer opgebouwd, waardoor ik die stap ook kon nemen. Dat was voor mij ook wel de reden dat ik dacht van, hey, nou, let's go. En dat was wel een hele lastige periode, want je gaat fulltime starten met je agency en vervolgens krijg je corona op je bordje. Ja. Dus heb ik ook gewoon 2 jaar van een uitkering moeten leven, omdat er gewoon niks was. Nou, een aantal leuke minifeestjes tussendoor op het kamp en zo. Oh ja, zo. Ja. Zo cool. Ja, van die privéboekingen, maar goed, dat doen we dan wel. Ja, nou ja. Ah joh. Maar ja, en nu merk je wel echt een mega wereld van verschil ten opzichte van de jaren daarvoor. Hoor. Het is nu, kan ik er ook wel echt goed van leven. En heb ik ook nu iemand 2 dagen per week die voor mij mijn ondersteuning is. Dus het is nu wel echt stappen maken. En dat voelt ook wel heel goed op. Maar dat zien we bij alle jongens wel. Dat het nu begint het echt te worden of zo. Ja. Was het, heb je ook getwijfeld in die coronaperiode van shit? Nee. Nee, Maar ik denk dat het ook komt omdat bij mij zit de passie voor de muziek zit er te diep in. Ja. Kijk, ik word zo blij als die jongens een nieuwe plaat sturen. Dan kan ik echt gewoon helemaal uit mijn pan gaan voor mijn fucking laptop. Dat je denkt van, jezus joh, serieus? Als mensen voorbij zouden lopen, dan zouden ze me uitlachen. Maar ik vind het gewoon zo gaaf. En ik denk dat dat ook een beetje de power is. Als je zo met je hart erin zit, dan weet je gewoon dat je er voor 1000% voor gaat. Ja. Hardstyle. Ja, het blijft het toch doet wel, wat dingen. ja, met het blijft mensen. toch wel bijzonder in. Het is natuurlijk, Ja. voor vele mensen is het maar een muziekgenre. Maar iedereen die ik hier heb gesproken in die podcast, we hebben, nou, ik denk echt wel uren en uren aan elkaar lopen lullen over gewoon één muziekgenre, zeg maar. Ja. Iedereen heeft een hele andere kijk en andere ervaringen. En als we even teruggaan naar jouw route, hè? Want in Nunspeet was je 16 jaar. Ja, daar ga je. ja. Meneer heeft zijn huiswerk gedaan. Ik dacht, ik gooi ik er gewoon even in. Ja. 16 jaar? Ja. Weet je hem nog? Nunspeet? Ja, ik weet precies waar je het over hebt, ja. Nou, het ding was, hij staat op Partyvlog inderdaad. Hè? Daar heb jij hem gezien. Heb je zelf toegevoegd of niet? Nee, Nee? dat is er gewoon ingekomen. Sick. Maar het ding was, ze hadden toen een soort organisatie Nunspeet, deze beetje evenementjes mee, dingetjes. En mijn ma die zat daarin. Dus ze hadden toen volgens mij een avond of zo, dan kwamen wat DJ's draaien en weet ik veel. Dus ik met mijn eigen wijze kop, ik zeg, ja, maar luister. Ik zeg, ze moeten even op het einde, moeten gewoon even een hardstyle iets of zo staan, weet je wel. Want er is best wel animo voor bij ons in de buurt. Alleen, ja, het enige wat je bij ons in de buurt hebt is Defcon. 1 keer het jaar. Voor de rest lijkt het wel dat ze het niet zo aandurven bij ons in de buurt. Zo, dan komt natuurlijk dus ook wel een beetje Bijbelbelt en zo bij ons in de buurt. Dus, dus nou ja, zo dat een beetje opgeofferd. Nou, mochten we op een gegeven moment, mocht ik met een maatje, mocht een setje doen op het einde. Joh, dat was verschrikkelijk. Want ze hadden de speakers zachter gezet en die dingen die knapten half uit elkaar. En na een half uur zei iedereen van, ja jongens, we hebben afterparty bij de zaak, dus dan gaan we daar maar heen. Dus dat was natuurlijk verschrikkelijk. Maar dat was niet mijn allereerste boeking ooit. Want zo staat hij er wel in. Maar mijn allereerste boeking was de Dutch Masterworks Label Night in Groesbeek. Ik zou zeggen, ja, want die komt als tweede. Oh, is die als tweede? Staat hij er als tweede in? Die Nunspeet staat als nummer 1. Echt? Ja. Oh, Moeten we Partyvlog. het aan gaan passen. nou, zou maar zo kunnen. Maar Oké. toen had ik mijn eigen vriendengroep meegenomen. En dat was ook het publiek van die avond. Dus dat was geweldig. Ja. Ja. Maar je moet ergens beginnen, toch? Volgens mij heeft Steve Aoki een keer gezegd in een interview van, ook al is er maar 1 iemand die danst, daar moet je dan volledig op focussen. Tuurlijk. Want dat, Ja. je kan niet gelijk verwachten dat Nee, joh. volle zalen. En het is voor je zelfvertrouwen ook nog wel even lekker. Want weet je, ja, je bent 16, je hebt dat echt nog nooit gedaan. Wat toen bij die Dutch Masterworks Label Night, ik had nog geen eens ooit zo'n Nexus set aangeraakt, hè. Ik had alleen zo'n controle thuis, ik ben daar gewoon gaan staan. En het is allemaal goed gegaan, daar niet om. Maar ja, gelukkig sta je dan nog een beetje voor je vrienden, weet je wel. In plaats van dat je ineens voor, weet niet hoeveel man staat. Dus ja,
En we lachen er nu toch om. Elke keer, laatste, de kerst, die leek nog best wel op die toko. Oh ja? Dus we kwamen aanrijden en mijn maatje zei al meteen... Hey, krijg jij ook niet flashbacks op dit moment? Ja, dat is toch prachtig? Ja, mooi. Ja, dat is leuk. Na Dutch Masterworks, Rough States Recruits. Ja, klopt. Toen, wat kwam daarna? Apex. Upcoming heb je nog even gehad? Ja. En af en toe een uitstapje naar Basecon met K1. Ja, heb ik ook eentje gedaan. Spoontech een keer. Ja, was een 1 april grap, hè? Ik Ja, weet niet of en die remix voor Genox nog gedaan. Oh ja. Nee, we hadden met Spoontech en Apex hadden een 1 april grap gedaan... dat een Apex-artiest op Spoon zou releasen... en een Spoon-artiest op Apex. Ja. En toen is Haat om Nokia is op Apex uitgekomen... en Vasto met de Main Motherfucker is op Spoon uitgekomen. Ja, met allemaal piepkicks en zo. Ja, mooi, hè? Ja. Ja, dat Ja, was wel leuk. Was wel tricky, denk ik. Maar Gewoon omdat het kan. Heerlijk, ja. Dus soms moet je ook een beetje scheiden. Volgens mij loopt die plaat nog best wel goed. Ja, dus Ook zit sowieso over de 150k, dus prima. Ja, dat vond ik voor een 1 april grap nog wel... Doe maar. En dan vanaf 2020 komt natuurlijk Apex. Ja. En ja, daar zit je nu ook gewoon bij. Ja. Hoe kun je wat is de kracht van Apex? We hebben het net al een beetje laten doorschemeren van te zeggen die Brotherhood. En ook als jullie op stage zijn. En volgens mij was het nog bij de Blue dat je Levi Cryx ook nog in de crowd ziet. Bij iemand op de schouders die alles nog even meetrommelt. Ja, leuk is dat. Ik denk dat dat echt wel meer dan genoeg zegt. Maar hoe beleef jij dat? Die Brotherhood. En hoe belangrijk is dat? Het ding is wat je net ook zegt van is Dutch Masterworks en dan al die labels. En eigenlijk zat iedereen een beetje, want toen de tijd was Upcoming DJ Management er al. Ik was volgens mij de laatste die daar een beetje bij getekend is. Of Oscar. Een beetje tegelijkertijd. Dus dat was toen Resurrex, Cryx, Scara, ik, MC Synergy op een gegeven moment erbij. Criminal heeft er nog bij gezeten. En we waren eigenlijk allemaal ergens aan het releasen. Dus op zoek. En ja, niemand had nog eigenlijk echt zijn plekje gevonden. En volgens mij heb ik toen op een gegeven moment een keer gezegd ook tegen Wen van joh, kunnen we dit niet gewoon met z'n allen gaan doen dan? Want ja, we zijn toch allemaal maar demo's aan het sturen, zoeken. Waarom gaan we dit niet gewoon met z'n allen doen? Want we zijn zo'n sterk team en we hebben het zo leuk met elkaar. Ja, en zo is dat een beetje gegaan. En daaraan zie je dus dat het al van... Kijk, iedereen ziet gewoon Apex nu als Apex, maar het gaat al way back, zeg maar. Dat we met elkaar omgaan en we kennen elkaar allemaal al jaren. Ja. En daardoor heb je ook echt het gevoel dat we dit met z'n allen gedaan hebben. En dat maakt dat gevoel ook zo sterk, denk ik. Zeker. Ja, weet je nog van Finland? Ja, dat was ook leuk. Ja. We hadden toen met de oude groep, voordat überhaupt Apex al bestond, hadden we een boeking met z'n allen in Finland in een club. Nou, jongen, echt. Dit is een leuk verhaal. We hadden de eerste boeking in het buitenland met het hele team. En dat was dus in Finland inderdaad. En die organisatie had een gigantische villa voor ons geboekt. Dus wij komen eraan. Weet je wel, nog nooit in het buitenland gedraaid. Dus je denkt echt van, nou, dit is het leven, denk je dan gewoon. Hè? Nu gebeurt het. Dus wij komen daar binnen. En die organisatie, ja, Estlanders waren het ook nog, die waren daar, die sliepen daar dus blijkbaar ook. Ja. Dus wij dachten, oké. Trekken de koelkast open, hadden gevlogen, alles was 6 uur 's avonds, was geen eten te bekennen. Trekken die koelkast open. Ik heb nog nooit zoveel verschillende flessen drank in 1 koelkast zien liggen. Dat was niet Je wil het niet weten. Er lag gewoon, de eerste la was gewoon 6 flessen Bacardi. De tweede la was 8 flessen Jägermeister. Noem het maar op. Echt. Ja. Het was gewoon een echte slijterij. Was het gewoon. Dat was heel bizar. Dus wij dachten van, nou joh, wat moeten we? Ik wil gewoon eten. Nou, maar op een gegeven moment natuurlijk iedereen een beetje zuipen, lachen, dit en dat. Ja. Dus toen ging ineens de bel, dat weet ik nog. En toen gingen wij naar de voordeur om te kijken van wat er aan de hand was. En toen stond er een of andere soort vrachtwagentje of bestelbus of zo. En die kwam toen die DJ-set leveren. Ja. Dat je echt denkt van, maar wat? Ja, werd er ineens een DJ-boot opgebouwd. In de woonkamer. Ja. Jullie zaten erbij van, maar wat gebeurt hier? Maar goed, iedereen zat er op een gegeven moment zo lekker in. Dus iedereen plaatje draaien tot ochtends. Maar de volgende dag was dat optreden nog. Dus we moesten nog. Holy shit. Ja, dat was wat. Jacuzzi in de kelder. Ja, heel bijzondere ervaring. Heel vreemd was het allemaal, ja. Maar ja, het mooie daarvan is wel dat je als groep, zeker in zo'n situatie, nog meer naar elkaar toe gaat groeien. Want je bent, het klinkt een beetje gek, maar je bent wel een beetje op elkaar aangewezen of zo. Ja, zeker.
Ja, Zeker. zeker. En wat wij nog steeds vaak doen, is op het moment dat we een weekender hebben, een weekendfestival, dat we ook meestal met z'n allen gewoon in een huisje zitten. Ja. Dat we wel gewoon samen chillen. Ridercamps ook? Ja, doen we. Meerdere gehad. Ook altijd superleuk. Afgelopen maart was het de laatste. hè? Ja, dat was de laatste. Daar hebben we de Apex, een nieuwe Apex groepstrack voor het grootste gedeelte uitgebouwd. Ja, Ja. met die hele mooie boot om Die de microfoon, vocals te we hadden 3 matrassen op elkaar gelegd, zeg maar. Zo'n hockey van gebouwd. En daar hebben we allemaal vocals in opgenomen en zo. Ja, het was echt... maar ja, dat soort dingen zijn wel leuk. 2, 3 studiootjes gebouwd. Ja. En dan denken mensen natuurlijk dat we daar een week allemaal van 8 uur 's ochtends tot 8 uur 's avonds zitten produceren. Maar dat is niet zo, hè. Want het is gewoon 2 avonden voor de rest. Het is gewoon oude hoeden. En, Ja. familieweekendjes. ja, joh. Ja, zo kan je het inderdaad Hartstikke wel leuk. zien. Ja. Ja, maar ik vind het wel tof dat als je dan ziet wat er weer uitkomt. Ja, Ja, het is gewoon Ja. weer een pareltje. ja, zeker. Ja, en dat is dus voor de buitenwereld. Kijk, als je er middenin zit, dan is het allemaal zo mooi. Je ziet de platen die eruit komen, waaraan gewerkt is natuurlijk. En voor Ja. de buitenwereld Ja. is... Daarom zijn denk ik zulke podcasts en deze insights juist zo mooi. Dat mensen ook een beetje kijken van... Ja. Wat gebeurt er nou binnen Apex en wie zijn die gasten? Ja, je ziet soms ook mensen gewoon dat je dan een story maakt dat je in de studio bezig bent. En dan is het meteen van, wanneer komt hij op Spotify of zo? Dan denk Ja. je dat je hem echt morgen Dat je- in de distributie Nou ja, met zet jouw of zo. workflow zou dat niet eens heel gek Ja, nou zijn. ja, het zou maar- kunnen, maar... Ja, maar wij hanteren heel strikte deadlines. Kijk, hè? Dus ja. dat, kijk, ja. Ja. Ja, mooi. Hey, en de toekomst, hè? Want ik maakte er in het begin al een grapje van... Je hebt een cv van iemand van 40, maar je bent er maar 22. Ja. Hoe zie jij de toekomst? Van jezelf, van hardstyle in general? Ja. Zijn er dingen die er aankomen waar je het over mag hebben? We hadden collabs die je heel graag zou willen met bepaalde artiesten. Waar ligt jouw volgende grens? Nou, ik ben begin dit jaar of ergens ben ik... Nou ja, ik heb wat we zeiden, ik heb toen die gigantische Rides blok gehad. En toen heel erg gaan nadenken ook van wat wil ik met mijn sound en zo. Want ik had altijd wel het gevoel dat ik nog niet dat had wat ik echt vast zo vind in dat geval. En was sowieso altijd heel veel gewoon eigenlijk naar gated muziek aan het luisteren en zo. En ik ben nu eigenlijk gewoon vol over naar gewoon gated tracks en zo. Wel gewoon met mijn eigen sausje en zo. En ik vind het super tof om te doen. En ik heb nu ook pas na al die jaren het gevoel dat ik echt blij ben met wat ik maak. En daarom zit ik ook gewoon super lekker in de studio nu. Dus momenteel gaat dat super goed. En ben voor volgend jaar... ik heb heel veel nieuwe muziek liggen. Dus er komt sowieso een mooi project aan volgend jaar. Een paar vette collabs ook. En voor de rest kan ik er nog niet heel veel over daar was zeggen. ik bang voor. Ik dacht er gewoon toch Er even komen hele mooie dingen aan. Live acts zijn we mee bezig, dat kan ik wel zeggen. Ja, met het hele team natuurlijk. Hè? Ja. Dus wel een solo live act. Maar er zit natuurlijk heel team bij. Dus heb je met Jamie, ook met Wendy, Jordi. En daar ben je gewoon met z'n allen keihard voor bezig. Dat heb je ook, hè. Want het is natuurlijk muziek maken. Maar ja, soms zit je ook gewoon 4 uur lang in een meeting te brainstormen. Van hoe gaan we dit aanpakken? Hoe gaan we dit aanpakken? Ja. Ja. Jamie, Ja. de toekomst? Bad Company. Heb jij nog Worldwide. een worldwide premiere? Nee, ik denk dat we volgend jaar gewoon heel veel toffe dingen gaan doen. Sowieso een nieuwe Spoontaker Friends evenement weer gewoon binnen no time uitverkocht. Super blij mee. Misschien kunnen we wel verklappen dat we voor de eerste keer een chapter vasto gaan zien. 90 minuten lang. Ja, dat wordt een leuke. Back-to-back. Gezellig. Nou, met de Chapter boys. 5 Met de versus chappies. vasto. Ja, dat wordt leuk. Zin Ja. in. Gruwelijk. Ja. Ja, en we gaan met zowel Apex als mijn Spoontaker wel echt hele toffe dingen doen. Denk aan takeovers, hostings. Misschien wel in het buitenland, in de zon. Ja. In wat voor fase zit Spoontack? Want Heel gek. ja, want ik heb wel het idee, en ik ben ook pas nieuw in Spoontack, sinds een jaar zeg maar. Dus eigenlijk sinds wij met dit bezig zijn en je gast ontmoet. En in het begin moest ik heel erg wennen aan die stijl. Mhm. Maar ik heb dus, of het is een soort bias van hoe meer ik ervan weet, hoe meer het levend lijkt. Maar volgens mij gaat het wel gewoon echt
Ja, het is heel bizar, want ik zit eigenlijk al vermengd met Spoon sinds 2012. Dus ik heb het echt dit zien doen. Ja? En wat er nu gebeurt, heb ik nog niet eerder meegemaakt. Zeg maar. Nee. Het is vooral heel verfrissend om te zien dat er zoveel nieuwe aanwas is. En daar ben ik ook echt oprecht heel blij mee. Want het geeft wel het gevoel dat er gewoon letterlijk toekomstmuziek in zit. Ja. En Er komt iets aan. Ja. Er broeit iets, er groeit Zeker. iets. En ik denk ook, dat zie ik vanuit Bad Company zijn er zeg maar ook terug, is dat je op het moment dat de jongens bezig zijn met toffe projecten, hoe beter hun hun best doen, hoe minder ik hoef te doen. Daar komt het eigenlijk op neer. Ja. En ik ben nu in een fase dat ik meer mag gaan eisen voor de jongens dan dat ik moet gaan vragen. Dus eigenlijk bevind ik mij in een hele, hele fijne positie. Ja. Want ik weet gewoon dat ik artiesten heb die gewild zijn. En daardoor kan je ook gewoon nog betere situaties voor hun creëren. Ja. En dat voelt gewoon heel relaxed. En uiteindelijk is het ook heel simpel. Het is voor de artiest beter, het is voor mij beter, het is voor het hele team beter. Dus ik denk dat wij een heel mooi jaar tegemoet gaan. Als ik ook voor Vasto mag spreken, als ik die agenda zie, dan word ik... God, zo, jongen. Ja, leuke eerste boekingen, premières om nieuwe evenementen. Dus dit wordt wel een mooi jaar worden. een jaartje weer, hoor. God. We gaan het in de gaten houden. Ja. Ik heb nog wel een paar vragen voor jou als afsluiter. Zeker. Of nooit meer seks of nooit meer produceren? Oh mijn god. Oh. Wij hebben deze met Amdouches gedaan en hun vriendinnen zaten daar. Dus dat was wel een beetje... Die hebben hier een uur gezeten omdat ze niet meer daarheen durfden. Dit is echt een van de taaiste vragen die me ooit in mijn hele leven gesteld is, denk ik. Ja, sorry. Ja, weet ik veel. Ik ga wel een ghost producer zoeken, denk ik. Dan ga Dus ik gewoon niet meer produceren. Oké. Ja, je moet wat zou jij doen? Wat zou jij doen? Volgende vraag. Zie? Nee, ik... We zijn mannen, hè? Kom op. Ik zou een van de twee stiekem doen. Oh, stiekem produceren. Nou, Ja, ik dat denk, is op zich wel een ik denk ding. dat seks korter duurt. Dus ik denk dat dat makkelijker is om stiekem te doen. Oh ja. Ja. 30 seconden. Ja. Even, ja. Ja, akkoord. Oké, deal. Of nooit meer optreden of nooit meer produceren? Oh, die is wel... Ja, dat is gewoon een serieus lastige vraag. Ja. Niet meer optreden, denk ik. Ik weet het. Ik hebt ze vind beide het nodig. zo lastig. Het optreden geeft Ja, inspiratie. want weet je, soms zeggen mensen... Sommige mensen zijn er heel duidelijk in, weet je wel. Van, ik vind produceren leuker of andersom. Ik geniet van allebei evenveel. Want ik vind het zo chill als ik uit de studio kom... en dan een plaat heb gemaakt en dan luister ik naar... en dan denk ik... Ja, dit heb ik zelf gemaakt. Daar word ik altijd vrolijk van. Maar dat optreden... dan draai je die plaat daar... en dan zie je die mensen losgaan... en dan voel je die bas dreunen. Ja, dat neem je weer mee de studio in. Snap je? Dat kan niet, dat kan niet zonder elkaar. Nee, heel mooi verhaal. Maar ik moet toch een keuze maken. Oh man. Nou ja, ik ga niet meer optreden dan om er maar vanaf te komen. Maar ja. Indoor of outdoor als artiest? Outdoor. Outdoor. Dat was snel beantwoord. Ja, Ja. die was inderdaad... Vind ik super chill. Ook laatst met Electrum. Dan had je die outdoor stage. Ik vind dat echt een vibe gewoon. Het is al een beetje donker. Ja. En dan mensen staan toch buiten. Ook als het een beetje koud, weet je wel. En dan die Dan lichten dansen ze aan en meer. zo. Ik vind het super chill. Ja, we hebben bijvoorbeeld met de Repeller ook deze vraag. En die zei, ja, mijn muziek past meer bij indoor. Maar ik was bij jouw set op Decibel dit jaar. Ja. En dat kan ook prima. Ja, Het kan overal prima. ja, tuurlijk. Dus En dat is helemaal wel, wat ik zeg met zo'n Electrum, als het dan een beetje donker wordt al. En je gaat dan juist wat rauwer draaien en zo. Ja. Ik vind het hartstikke vet. Ja, Ja. dat was hem. Ik wil jullie Mooi. bedanken. Ja, jij ook bedankt. Ja, jij bedankt. En dan zien we elkaar vast weer eens. Zeker. De wereld is maar klein, ben ik achtergekomen. Ja, daarom. Dat is echt zo.